ieder jaar met carnaval voor Toentje zingt piijn. Hij gaat dan met een optocht met dat geit wie in het trein. Ja, iedereen kent onze Toon, het is een schwanfiguur. Met carnaval had hij zijn instrument weer uit de schuur. Eigenlijk hier moest je nog op. Ook weer met een optocht. Hij ging toen weer zijn juren en zocht naar de saxofoon. Hoe is dat gebleven of wat heeft hij toen een pech? Hij kocht zich maar een nieuwe trutse sax. Ze tonen is een schwanfiguur. Met carnaval was hij zijn instrument weer goed te schuur. Dat is Toon met de saxofoon. Hij stond in te spelen op de wereld weer van zo'n. We springen op en neer en we dansen weer. Met Toon, met de saxofoon. Hij stond in te spelen op de wereld weer van zo'n. We springen op en neer en we dansen weer. Met de handjes in de lucht, dansen weer. Wat heb je naar achter? Six on the wall? Ook op het einde, na ganz goed met blikken bewegen tot het muziek loopt. Ja, zeker. Niet met jumpen, maar Maar wel jumpen. Goed. Eerst gaat. Maar dan is tegen de tijd. ja. Dansen weer met de handjes in de